Glen Campbell. Met hem veranderde mijn leven. Het was 1959. Ik kan het me nog herinneren als de dag van gisteren. Vrijdagavond gingen we altijd dansen in het dorpshuis. En daar zag ik haar voor het eerst. Ja, zo mooi. Ze straalde. Uit de platenspeler kwam de diepe stem van Glen Campbell. In dit jaar zijn we 51 jaar getrouwd. Is uw eerste hype als moeder? Ik heb K3 afgesloten en we hebben Britney Spears gehad. En nu gaan we deze kant op, de heftige kant. Ja. Brothers, let's go drinking for a while. Get about my love here on. Oh, no. Hij is erg sexy. Remember about these times. En dit is hem. De kaart van Glen Campbell. So cool. If I stay, I will only let you down. Ja, Glen Campbell. Belangrijk. Zo belangrijk geweest voor de Neue Deutsche Filmwelle. Grootheden als Martin van Westerlaken, Martin Winterfeld, Oliver Tone. Ze hadden nooit hun werk kunnen maken zonder de passie, de muziek van Glen Campbell. Ik denk dat de muur nog had gestaan als Glen Campbell er niet was geweest. En zoals mijn beste vriend Walter Nierenstein ooit heeft gezegd, het is gewoon echt de Hooglandische muziekmeester, Glen Campbell. Break another smile and I'd laugh. If you stay here, you will only let me down. You